Niet op zoek naar leerkrachten, maar er juist vanaf willen. Op dit moment zijn er geen financiële problemen, maar als we op deze voet doorgaan, verwachten we in 2030 dat we dat niet meer gaan redden. En verder in deze uitzending. Vakantievluchten vanaf Woensdrecht, een hersenspinsel. En welke BN'er Wijtje Rok gaat presenteren. Goedenavond. Het is opmerkelijk in een tijd waarin geschreeuwd wordt om onderwijspersoneel. Leerkrachten laten uitstromen omdat je er eigenlijk te veel van hebt. Dat is het geval bij de Prisma scholengroep, die 14 basisscholen in Zeeland heeft. Zij willen van leraren af. In het verleden is er bij Prisma scholen bewust voor gekozen om extra leerkrachten aan te trekken. Daar is met een vooruitziende blik gekeken naar het komende lerarentekort en ook het aantal pensioengerechtigde collega's. En eigenlijk hebben we geprobeerd om dat op te vangen en dat is jarenlang succesvol geweest. En we merken nu dat door al die stijgingen van die kosten aan de andere kant we dat gewoon niet meer gefinancierd kunnen krijgen. Want de tijden zijn veranderd. Op dit moment drukken de personeelslasten te zwaar op de begroting. Door een wetswijziging krijgt de scholengroep minder geld van het Rijk om dure personeelslasten op te kunnen vangen. Aan de andere kant ervaren ze hier enorme kosten voor energiecontracten en moet er geïnvesteerd worden in nieuw lesmateriaal. Door het personeelsbestand in te krimpen probeert het bestuur de zaken beter in balans te krijgen. Wie vrijwillig vertrekt wordt ondersteund bij het vinden van een andere baan en krijgt een geldbedrag mee. Er zijn 14 Prisma-scholen in Zeeland. Wat een en ander straks concreet betekent voor deze scholen is op dit moment nog niet helemaal duidelijk. Daar waar we zagen dat andere besturen al in het verleden regelmatig ook groepen naar huis moesten sturen omdat daar geen leerkracht voor beschikbaar was, die kans wordt bij ons ook wel reëler dat dat bij ons ook moet gaan gebeuren. Terwijl we dat in het verleden eigenlijk amper hebben moeten doen. Ja, maar eigenlijk zou je dat niet willen. Nee, dat klopt. Maar ja, dan mag de overheid zorgen dat de rijksbekostiging aangepast wordt, zodat we met elkaar als onderwijsveld dat ook daadwerkelijk kunnen betalen. De gemeenschappelijke medezeggenschapsraad steunt de maatregel, noodgedwongen. Op dit moment zijn er geen financiële problemen, maar als we op deze voet doorgaan, verwachten we in 2030 dat we dat niet meer gaan redden. Dus dan zul je iets moeten. Polvliet zegt er alles aan te willen doen om te voorkomen dat de maatregel negatieve gevolgen heeft voor de kwaliteit van het onderwijs en voor de werkbelasting van de schoolteams. Er wordt in ieder geval gekeken dat iedereen zo goed mogelijk zijn werk kan blijven doen. En zeker de GMR staat er ook voor om de onderwijsprofessionals te ondersteunen, de belangen te behartigen en te zorgen dat het onderwijs zo goed mogelijk gegeven blijft worden. Voor de zomervakantie moeten er 10 tot 15 leerkrachten zijn uitgestroomd. En voor zover het zich nu laat aanzien, lijkt dat te gaan lukken, zegt het bestuur. In en om Burghaamstede en Renesse zaten vanochtend vele honderden mensen zonder stroom vanwege een kapotte kabel. De stroomstoring begon rond 4:30. Volgens netbeheerder Stedin hadden zo'n 1600 huishoudens er last van. Gedurende de ochtend kregen steeds meer mensen weer hun stroom. Ook een paar straten in Goes, Siroskerke op Walcheren en Vlissingen hadden last van een stroomstoring. Een hersenspinsel, zo noemt de burgemeester van Woensdrecht het plan om tijdelijk vakantievluchten te laten vertrekken vanaf de militaire vliegbasis. Het kan simpelweg niet, burgervluchten vanaf Woensdrecht. Reiskoepel ANVR kwam met dat idee omdat het vliegveld in Eindhoven over een tijdje dichtgaat voor onderhoud. Niet aan de orde dus. Inwoners van vooral Rilland hoeven niet bang te zijn voor meer geluidsoverlast. Het nieuwe college van B&W van Sluis is compleet. Ben van Asje is toegevoegd als wethouder. Hij zit er niet namens een politieke partij, maar is onafhankelijk. Eind vorig jaar klapte de coalitie in Sluis. Van Asje was eerder wethouder in Terneuzen. En ook op Tholen zijn ze weer compleet na het opstappen van Frank Hommel vorige maand. Hilde Moerland neemt zijn plaats in. Zij was raadslid voor de VVD en wordt namens die partij nu wethouder. De uitbreiding van het vakantiepark van Roompot in Kamperland houdt de gemoederen flink bezig. De afgelopen weken doken we in het verhaal en hoorden we voor- en tegenstanders. Maar uiteindelijk beslist de gemeenteraad. Het is niet alleen maar kommer en kwel rondom de plannen van de uitbreiding van Roompot.
De grootste partij in de gemeenteraad, Noord-Bevelands Belang, is voor de plannen. En ook het CDA ziet goede punten in de uitbreiding van het Roompot Beach Resort in Kamperland. Nou, die uitbreidingsplannen die zijn hard nodig. Het past binnen het provinciaal beleid. Het park is gedateerd, daar moet echt een kwaliteitsslag plaatsvinden. We zijn daar met de gemeenteraad in 2019 geweest. En dat voldoet echt niet meer aan de eisen van deze tijd. Dus daar moet iets gaan plaatsvinden. Het is natuurlijk altijd mooi aan een bedrijf als Roompot dat hier al heel lang zit, toch ook aan de toekomst denkt en het toekomstbestendig maken van het plan. Maar ja, het is nu inderdaad wel heel erg groot, zoals je ook de commotie hoort overal. En dat begrijpen wij ook heel goed. Daarnaast willen wij geen toestanden, net als we in Wolfersdijk en op Schouwen hebben gezien met jaarplaatshouders. Dus de borging van de jaarplaatshouders, dat is voor ons echt heel belangrijk. De raad heeft al wel wat punten aangepast aan het plan toen het college ermee kwam. En een paar van die ideeën staan bij deze partijen op de prioriteitenlijst. En dan gaat het voornamelijk om de veilige verkeersafwikkeling, de ruimere plaatsen, het borgen van de rechten van de jaarplaatshouders voor de toekomst. En ook dat er nog plaats is voor mensen met een smallere beurs die nog terecht kunnen. Ja, het 29 hectare, dat kan je niet ontkennen, dat is een hele grote uitbreiding. Het is wel een uitbreiding die past binnen het provinciaal beleid. Daar kwam vanuit omwonenden veel weerstand tegen. Zij willen niet dat er 29 hectare bij het park komt. Afgelopen mei zijn er dan ook veel zienswijzen op die plannen binnengekomen. Wij gaan daar eerst nog eens heel goed induiken en bestuderen. Want ja, de commotie die er nu overheen is gekomen, ja, die gaan we zeker meenemen in onze besluitvorming. Dus ik had wel verwacht dat er wat commotie zou zijn, maar nu is er heel veel commotie. En ik denk dat het eigenlijk alleen maar goed is, want ik denk dat daarmee ook de plannen alleen maar beter kunnen worden. De gemeente Noord-Beveland laat weten dat het besluit rondom de herontwikkeling van vakantiepark Roompot nog steeds wordt uitgesteld. Dit komt omdat er nog zoveel informatie is bijgekomen waarnaar gekeken moet worden. Het komt dus pas op de agenda in de raad als ze daarmee klaar zijn. Zorgvuldigheid gaat in dit geval voor snelheid. We pakken dit heel serieus op. Gelukkig doet de gemeente dat ook. Ja, dan duurt het langer. Ja, wat mij betreft geen probleem. Dat vind ik eigenlijk wel jammer, want doordat het lang duurt, dan zeggen ja, we gaan grondig onderzoeken. Maar uiteindelijk, door het trage proces, ga je ook denken van hé, wat zit hierachter? Dus ik denk, we moeten het maar snel gaan behandelen. Tweede Kamerlid Anita Pijpelink maakt zich zorgen over het onderwijs op de Bevelanden. Ze bracht vandaag een bezoek aan het Auris College in Goes. Op die school zitten leerlingen met een taalontwikkelingsstoornis en kinderen die doof of slechthorend zijn. De school moet over 1,5 jaar dicht. Als je kind speciale begeleiding nodig heeft, en dat hebben deze kinderen, dat het echt best wel beangstigend is van ja, waar komt mijn kind terecht? De leerlingen gaan straks naar reguliere scholen in de omgeving. Eerder werd al bekend dat ook de Isaac Beekman Academie in Capelle de deuren sluit. Dus wat er gebeurd is, er is wel druk op de omliggende scholen die allemaal die kinderen op zich af zien komen en goede zorg willen bieden, maar zich ook tegelijkertijd afvragen, kunnen we dat? Volgende week vraagt Pijpelink aandacht voor het probleem tijdens een debat met de minister van Onderwijs. Het is 11:55 voor het Rot Old in Westkapelle. De steiger is bijna 120 jaar oud en is toe aan restauratie, maar dat gebeurt al jaren niet. De zee heeft behoorlijk wat schade aangericht in de laatste jaren. En er is helaas nooit niks aan gedaan. Daardoor had het heel slecht met het hoofd. Het gaat heel snel achteruit nu. De jongen vreest dat de steiger het binnenkort begeeft. En dat moet volgens hem voorkomen worden. Omdat het een icoon is voor het dorp en dat het een van de weinige overgebleven dingen is van voor de Tweede Wereldoorlog. Het zou zonder meer opgeknapt moeten worden. Het zou ook eigenlijk een monumentenstatus moeten krijgen. Maar is het nog niet te laat? Het is nog steeds niet te laat. Maar als je niks doet, dan komt dat moment wel dichterbij. Het waterschap gaat over de restauratie, maar die was vandaag niet in de gelegenheid om te reageren. Hij is acteur en presentator, bekend van De Luizenmoeder en De Vliegende Panthers. Presenteerde ooit Pinkpop en gaat dat nu bij Weitje Rock doen in IJsendijken. Diederik Ebbingen. Hij is groot fan van Weitje Rock. Eigenlijk heb ik mezelf een beetje naar voren geschoven als presentator, omdat ik het zo te gek vind.
2 jaar geleden kwam Diederik Ebbingen samen met zijn gezin als bezoeker naar Wijtjerok. Hij was op slag verliefd en stuurde de organisatie een berichtje. Toen we de eerste namen bekend maakten, kreeg ik een mailtje van Diederik. Wat een fantastische namen. En als jullie het leuk vinden, zou ik wel willen presenteren. Nou ja, zo'n aanbieding sla je natuurlijk niet af als Wijtjerok zijn. Ik vind het ook leuk dat het zo klein blijft, dus, of klein is. En het kan nog best wat groeien, denk ik. Maar, want die line-up van komend jaar is echt fantastisch. Maar ik vind die maat juist zo knus en gezellig. En ik vind dat iets heel sympathieks hebben. En als je inderdaad naar Pinkpop of naar Lowlands, dan zijn dat zulke mensenmassa's. En dat vind ik veel onprettiger. En zo staat Ebbingen eind juli op het podium in IJsdijken om onder meer Deus, Triggerfinger en Merel aan te kondigen. Dat moet goed komen, want hij heeft de nodige ervaring. Ik heb ooit Pinkpop gepresenteerd, toen ik nog met mijn cabaretgroep de Vliegende Panthers was. Maar dat was in 2002 of zo, denk ik. En nu mijn tweede popfestival, Wijtjerok. De ladder gaat omhoog, het gaat over muziek en dat verbindt ons. En ik vind het eigenlijk, is dat de reden dat ik ook in zo'n muziekfestival wil staan, om gewoon die verbinding met een ieder te voelen. En ja, mijn bijdrage zal nederig en sumier zijn en aankondigen. Maar om daarbij te zijn, een onderdeel van te zijn, vind ik natuurlijk fantastisch. Wie de presentator in actie wil zien op het podium, moet in het weekend van 26 en 27 juli op Wijtjerok in IJsdijken zijn. De ochtend was bewolkt en buiig, maar later kwamen er ook opklaringen bij. Het werd 8 à 9 graden vandaag. Morgen is het niet heel anders dan vandaag. De meeste kans op regen is in de avond. Ook de dagen erna af en toe zon, maar we houden het ook niet droog. En dit was Zeeland Nu. Het weekend is aangebroken. Een heel goed weekend gewenst. En ook dan gewoon volop nieuws te vinden bij ons natuurlijk. In de app, op de socials, de radio. En ik ben er ook morgen weer op televisie. Tot dan. Dag.